Hallo, ik ben Ilona van Ware Kracht. Je kunt mij vinden op Facebookpagina Ware Kracht en op www.warekracht.nl. In mijn vorige video ben ik ingegaan op de wet van aantrekking en ik wil graag nu iets dieper hierop ingaan. En mijn nadruk ligt in deze video op acceptatie en weerstand. Vaak hebben die twee dingen met elkaar te maken. In mijn vorige video gaf ik al aan, wil je met de wet van aantrekking gaan werken, wil je bewust gaan manifesteren, dan is het heel belangrijk om te accepteren waar je nu staat. Dus als je bijvoorbeeld dingen in je leven die gaan niet goed of dingen lopen niet, dat je ook kijkt en zegt oké, ik accepteer dit, zodat ik verder kan kijken, wat is hier nu aan de hand, wat is mijn aandeel daarin? Kan je dat veranderen, dan zal de energie vanzelf veranderen. Dus acceptatie, vaak een woord dat soms, ja, dat voelt bijna alsof je het opgeeft. Dat heb ik jarenlang ook zo ervaren. Van ja, maar als ik dit accepteer, ja, wat heeft dat nog voor zin? Of dit hoor ik niet te accepteren, ik hoor dit niet te pikken. Dan heel snel kwam ik dan weer in een weerstand terecht. Een weerstand tegen wat er was in mijn leven. Weerstand tegen bepaalde mensen of bepaalde situaties. Waardoor ik het dus juist in stand hield. Want weerstand is eigenlijk, als je het goed bekijkt, als wij alles zelf creëren, en dat is wel hoe ik erin sta, dan betekent dat eigenlijk als ik dus iets creëer wat ik niet wil, dat ik een stukje van mezelf dus eigenlijk wegduw. Zo van ja, maar dit wil ik niet. Dit wil ik helemaal niet in mijn leven. Het is iets wat ik dus onbewust, maakt niet uit op welk niveau, heb gecreëerd. En eigenlijk zeg ik zoiets van nee hoor, dit pik ik niet. En duw ik dus een stukje van mezelf weg. Dus het is heel belangrijk als je in deze situatie zit, dat je accepteren juist ziet als iets van niet opgeven, niet zoiets van als ik dat doe, dan kom ik helemaal nergens. Accepteren is eigenlijk meer gewoon een soort, dit is het dus. Zonder schuld, zonder dat je ernaar kijkt van wat heb ik nu weer gedaan, zonder dat je volledig in je eigen schuldgevoelens gaat zitten. Ook belangrijk om daarnaar te kijken, want vaak is dat ook een patroon. Mensen hebben vaak het patroon van of alle schuld buiten hunzelf te leggen of alle schuld op zichzelf. Dat is vaak een soort, het kan ook een mix zijn, maar meestal zijn mensen of het een of het ander. En in beide gevallen heeft het er eigenlijk mee te maken dat je niet genoeg vertrouwen hebt in je eigen kracht. Want die leg je dus buiten jezelf. Of je geeft andere mensen dus de schuld van dingen die je eigenlijk zelf gecreëerd hebt. Of je valt zo naar de andere kant van, ik heb dit gecreëerd, dat heb ik allemaal verdiend. En dat je die overtuiging juist jezelf dus volledig blokkeert. Dus het is heel belangrijk om gewoon te begrijpen dat accepteren echt alleen betekent dat je accepteert, oké, dit heb ik gecreëerd. Waarom heb ik dit gecreëerd? Wat is de energie erachter? En dat is wat ik in de vorige video ook aangaf. De behoefte, de pijn, de emoties, wat komt er dan naar boven? Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste stuk, zeg maar, als je echt wil manifesteren vanuit jezelf. Het is dus heel belangrijk van, wat zit erom? Als je namelijk gaat accepteren, dan komt er heel veel bij je naar boven. Dan komen eigenlijk ook die emoties los, want het is bijna alsof je dan niet meer strijdt. Je bent niet meer aan het weerstand bieden, dus dingen kunnen dan eindelijk tot je komen. En ook heel veel pijn die je weggestopt hebt, pijn waar je voor weggelopen bent. Er zijn natuurlijk heel veel mogelijkheden waarin je de weerstand zeg maar in je leven tot stand bracht. Je kan weerstand door bijvoorbeeld afleiding te zoeken. Verslavingen zijn eigenlijk een soort weerstand of zijn een weerstand tegen bepaalde gevoelens, bepaalde dingen die je niet wil zien of niet onder ogen kan komen omdat het gewoon te heftig is. Er zijn allerlei, hoe noem je dat? Je hebt daar een hele kan op allerlei mogelijke manieren. Als je gaat accepteren, ga je eigenlijk geen weerstand meer bieden. Je laat dingen tot je komen. In mijn geval, ik heb een geschiedenis met eetproblemen. Ik ben iemand die heel snel eetbuien heeft, een emo-eter. Voor mij is het dus zeker de laatste periode heel belangrijk dat ik gewoon die stop met eetbuien, zodat ik kan kijken wat eronder zit. Het is niet altijd makkelijk, heeft een proces. Ik raad ook mensen aan als het gewoon heel diep gaat om ook hulp te zoeken. Schaam je daar ook niet voor. Het is heel belangrijk om jezelf die hulp en die steun te geven. Maar het is wel nodig, wil je dieper gaan, wil je bij dat stuk komen wat je mist. Die behoefte die je vaak in je jeugd
niet hebt gekregen. Dat kan veiligheid zijn, geruststelling, aanmoediging, bevestiging of dat je gezien mag worden of dat je gewoon dingen verdient, dat je waardevol bent. Het is heel belangrijk dat je juist naar die pijnstukken die daarop liggen, dat je die heelt en dat je die toelaat. En ik zal in een volgende video ook even dieper op ingaan hoe je dat zou kunnen doen. Maar het gaat er als eerst om te accepteren. Zolang je weerstand houdt, en dat kan op allerlei manieren, zoals een strijder, hè? Een heleboel mensen die hebben juist zoiets van, nou, die pik ik niet, ik ga er tegenin, hup. Maar eigenlijk ben je dus tegen jezelf eigenlijk aan het ingaan. En je kan ook helemaal de andere kant opzakken. En dat is het slachtofferschap. Van ja, alles ligt aan mij. Ik kan hier toch niks aan doen. Wat heeft het allemaal voor zin? Dat hele, je kan er ook nog ergens tussenin zitten. Je kan ook dat je de ene keer meer strijdt en de andere keer meer wegzakt. Het is eigenlijk een soort... Ja, het ligt er net aan waar je voor kiest. Dat zegt ook weer iets over jou. Maar het is allemaal weerstand. Het is allemaal het niet willen accepteren of niet kunnen op dat moment accepteren van wat er is. En soms heb je daar ook stapjes in nodig. Het is niet dat je zegt, nou, en nu accepteer ik gewoon alles en klaar. Nu is alles opgelost. Het heeft ook tijd nodig. Dingen zijn ontstaan. Je hebt waarschijnlijk jarenlang een bepaalde gedraging of misschien wel een bepaalde verslaving gehad of een bepaalde manier hoe je dingen deed, dan is het heel moeilijk om daar in één keer uit te stappen. Ik zal in een volgende video daar dieper op ingaan. Maar dit is eigenlijk het stuk van weerstand en acceptatie. Acceptatie is dus echt gewoon, oké, dit is er. Dit is er. En dat kan je het beste doen gewoon even rustig te gaan zitten en schrijf desnoods gewoon op wat er nu in je leven gebeurt. Wat gebeurt er nu? Wat gebeurt er nu in je relaties, in je vriendschappen, in je werk, in je... alles, familie, schrijf gewoon dingen op. Dingen waar je niet tevreden bent. Of misschien ook mooi om te kijken naar waar je wel tevreden in bent. Want dat doe je dus eigenlijk in zekere zin goed. En dat bedoel ik niet op maar op een positieve manier kan je zien dat sommige dingen wel lopen. Maar het gaat erom dat je naar die stukken durft te kijken. Hier is dus geen sprake van schuld. Ga jezelf niet schuldig voelen van, oh, heb ik dit? Jee, dan ben ik daar absoluut niet. Want dan zak je weer in het slachtofferschap. En dat is ook een vorm van weerstand. Kijk gewoon, want dat is acceptatie. Oké, dit gebeurt er nu. Wat voel ik daarbij? Wat komt er nu naar boven? Wat gebeurt daar bij mij? En schrijf het gewoon op en neem daar ook je tijd voor. Zoals ik al zeg, soms gaat dit om jarenlang gedrag of om jarenlang een overtuiging die je bij je draagt. En dat heeft gewoon tijd nodig om te accepteren en om te transformeren. Dus neem die tijd daar ook voor. Kijk dat gewoon, het is niet een soort quick fix. Ik zie best wel veel over de wet van aantrekking van affirmaties. Schrijf van, ik heb zoveel geld, ik heb een liefdevolle relatie. Dat is op zich, als het werkt, werkt het voor je. Dat zou heel fijn zijn. Ik heb zelf gemerkt dat als ik de energie daarvan niet verander, ik kan bij wijze van spreken elke ochtend van alles op gaan schrijven. Maar als ik dat niet voel, als ik dat echt niet diep van binnen voel, omdat er gewoon pijnstukken zitten of bepaalde overtuigingen, dan verandert het niet. Je energie reageert op wat jij echt gelooft, wat jij echt denkt en wat je echt voelt. Dus het is heel belangrijk om daar bewust van te worden. In ieder geval bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende video. Dag!